Ben jij op zoek naar meer nieuwe manieren om jouw websitebezoekers te verhogen? Wellicht dat Instagram het platform is waarmee jij dat kunt doen. Instagram is een krachtig platform dat je kan helpen om een nieuw publiek te bereiken en om jouw webverkeer te laten groeien. In deze video bespreken we 5 tips voor meer websitebezoekers. Tip 1 is: gebruik de kracht van Instagram Stories. Een van de krachtigste functies waarmee jij de essentie van jouw webshop of website kan communiceren is door gebruik te maken van stories. Instagram stories zijn verticale foto's of video's die wel 24 uur te zien zijn wanneer mensen op jouw profielfoto klikken. En de reden dat mensen bepaalde content in hun story zetten en niet op de tijdlijn is omdat sommige content minder geschikt is voor de tijdlijn. Op jouw tijdlijn plaats je namelijk meer professionele content die waarde biedt voor de lange termijn. En dit is anders dan wanneer je iets plaatst in jouw story. Want dit zijn voornamelijk meer behind the scenes, aankondigingen en snelle foto's en video's. En hiervan is het niet erg dat deze na 24 uur weer verdwijnen. En enkele ideeën voor het gebruik van stories zijn behind the scenes, productaankondigingen, andere belangrijke aankondigingen, tijdelijke acties of promoties, of het creëren van interactie door vragen te stellen. En dan nog iets anders, Instagram highlights. Een andere functie die betrekking heeft op het gebruik van stories zijn highlights. Met highlights kun jij bepaalde stories uitlichten en dit zijn vaak de stories die waarde toevoegen aan jouw profiel voor de lange termijn. Bijvoorbeeld bij jouw app hebben we de volgende highlights: de spotlight, reviews, hoe je moet starten, wat over het team, de mijlpaal en enkele tips en tricks. Hierdoor kunnen mensen heel snel zien hoe ze bij jouw app kunnen starten. Reviews, kunnen ze zien wie het team is en enkele tips en tricks krijgen. In de highlights zet je de content die voor jouw ideale websitebezoeker erg belangrijk kan zijn. En dit betekent niet dat hoe meer content je plaatst, hoe waardevoller het is. Het gaat erom wat relevant is voor jouw Instagram-bezoeker, maar ook voor jouw websitebezoeker. Dus maak een selectie van 4 tot 5 hele belangrijke highlights, zodat je jouw bezoeker niet overweldigt. De tweede Instagram-tip is het schrijven van een duidelijke bio. Dit is belangrijk omdat jouw bezoekers het volgende willen weten wanneer ze op jouw profiel komen. Wat doet deze website of webshop en wat heeft het mij te bieden? Dus binnen een fractie van een seconde bepalen mensen of ze jouw profiel verder bekijken of toch liever verder scrollen. De aandacht pakken op Instagram is heel erg lastig, waardoor het belangrijk is om jouw bio zo kort en krachtig mogelijk te houden. Bij jouw app hebben we bijvoorbeeld de volgende bio geschreven: jouw website in een handomdraai, al meer dan 75.000 klanten, de website builder voor kleine ondernemers en nu beginnen, waardoor mensen kunnen zien hoe ze snel bij ons kunnen beginnen. En hierdoor weet je als bezoeker direct wie we zijn, hoe we je kunnen helpen en ook hoe je kan starten. Wanneer je jouw bio schrijft voor jouw website of webshop op Instagram, zorg dan dat je jouw boodschap met zo min mogelijk woorden communiceert. De derde tip is dat het belangrijk is om content te maken die converteert. De reden dat jij Instagram wilt gebruiken voor jouw website of webshop is natuurlijk omdat je iets wilt bereiken. Zijn dit meer websitebezoekers, meer bloglezers, meer klanten of meer bestellingen? Wat jouw doel ook mag zijn, het is belangrijk dat je niet op Instagram post zonder enig doel voor ogen te hebben. Want zonder doel weet je natuurlijk niet wat je wilt bereiken en ook hoe je daar kan komen. Je hebt dus een doel nodig om dus voortgang te maken op Instagram en ook echt iets te gaan bereiken. Nadat je hebt bepaald welk doel het voor jou is, moet je gaan kijken van oké, hoe kan ik ervoor zorgen dat deze Instagram bezoekers naar mijn website kunnen komen? Hoe kan ik ze daar naartoe leiden? Een van de dingen die je kan doen is bijvoorbeeld door concurrenten te gaan bestuderen. Want hierdoor kan je snel zien wat werkt, maar ook echt wat niet werkt, wat ook heel belangrijk is. Stel jezelf dus de volgende vraag wanneer je jouw concurrent bekijkt. Wat is het doel van hun content? Inspireren ze hun volgers of richten ze zich op de promotie van hun website of producten? Hoe vaak posten ze content? Hoe vaak in de stories en hoe vaak op de tijdlijn? En hoe schrijven ze hun captions? Dit zijn de omschrijvingen van de post. En dit onderzoek doe je niet om jouw concurrenten klakkeloos te kopiëren, maar dit doe je om inspiratie op te doen en om daar natuurlijk je eigen draai aan te geven. En zodra je een beeld hebt van hoe vaak je wil gaan posten en ook waar deze content over gaat, is het heel erg belangrijk om de juiste captions te schrijven. En dit zijn de beschrijvingen onder iedere post. Start jouw caption altijd met een hele goede hoek. Dit is vaak een probleem of een vraag waardoor mensen nieuwsgierig zijn en verder willen lezen. Want als jouw hoek niet goed is, zullen mensen nooit verder lezen, waardoor het belangrijk is om hier heel veel tijd aan te besteden. Na de hoek schrijf je in enkele zinnen waar de content over gaat en sluit je af met een sterke call to action. Wat wil je dat jouw bezoekers doen wanneer ze jouw caption hebben gelezen? Leid je ze naar een product of naar een kortingscode of naar een nieuw blogartikel? Wat dit ook mag zijn, sluit altijd jouw caption af met een goede call to action, zodat jouw bezoeker ook weet wat het moet gaan doen. De vierde Instagram tip voor meer websitebezoekers is door gebruik te maken van hashtags. Op Google en YouTube kun je sneller gevonden worden dan op Instagram. Dit komt omdat YouTube en Google een zoekmachine zijn, terwijl dit niet het geval is bij Instagram. Dus door bij iedere post 10 tot 15 hashtags toe te voegen, kun jij jouw bereik drastisch vergroten. En deze hashtags zijn dus de zoekwoorden waarop mensen jouw post en dus ook jouw profiel kunnen vinden.
Nou, hoe werkt dit precies? Mensen kunnen bepaalde hashtags volgen waardoor jouw post in hun tijdlijn verschijnt. Maar ze kunnen ook die hashtag intypen en vervolgens jouw post en jouw profiel verder ontdekken. En wanneer je dan een selectie aan hashtags maakt, zorg dan dat je hashtags kiest met een groot zoekvolume, maar ook een klein zoekvolume. Een valkuil van heel veel mensen is dat ze alleen hashtags toevoegen met een heel groot zoekvolume. Maar hierdoor verdwijnt jouw post en dus ook jouw profiel onder de oceaan aan content die er al is. Dus door zowel hashtags te kiezen met een groot en klein zoekvolume, vergroot je jouw kansen enorm. Nou, wat is dan het minimale en maximale volume? Wat ik je aanraad is om een hashtag volume te kiezen tussen 10 en 100.000. Hierdoor zul je zien dat jouw bereik enorm wordt vergroot. En voordat ik het vergeet te zeggen, het vinden van deze volumes kun je vinden door wanneer je jouw hashtag intypt in de zoekbalk. De vijfde Instagram tip voor meer websitebezoekers is door gebruik te maken van de community building tools van Instagram. Als ik ook maar één reden mag kiezen om Instagram te gebruiken, dan is het omdat het een geweldig platform is met alle vele community building tools. Want het bouwen van een community is een van de allerbelangrijkste taken van iedere website of webshop eigenaar. Want wanneer jij een nieuw blogartikel of een product publiceert, kun je dit meteen promoten aan jouw community. Enkele voorbeelden om een community te bouwen zijn bijvoorbeeld het houden van een quiz, het stellen van vragen of het houden van verschillende stemmingen. En waarom is deze interactie dan super belangrijk? Omdat dit aan het Instagram algoritme laat zien dat mensen veel interactie hebben met jouw profiel, waardoor jouw bereik heel erg wordt verhoogd. En wat je zal merken als je heel erg focust op de interactie tussen jouw volgers, is dat wanneer jij iets post, zowel in je story als de tijdlijn, je sneller zichtbaar bent. En meer zichtbaarheid is natuurlijk wat jij wil als website of webshop eigenaar. Nou, Instagram is een geweldig platform om meer websitebezoekers te krijgen. En ook is het super ideaal om jouw eigen community op te bouwen, wat een van de allerbelangrijkste taken is van iedere website of webshop eigenaar. Door Instagram stories te schrijven, door een goede bio te schrijven, door content te maken die goed converteert, de juiste hashtags te gebruiken, maar ook door een community te bouwen, kun jij meer websitebezoekers krijgen. Instagram is absoluut een van de must-haves voor iedere website of webshop eigenaar. En we hopen dat jij met deze 5 tips goed van start kan komen. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.